Een speciale opstelling voor onze eerste WK-special. Ex-Rode Duivel Steven de Voer, ex-Red Flame Justine Odeur, voetbaljournalist Thomas Standaert en ikzelf als host Mathis Dumery. Welkom bij FC Limburg WK. Ja, voor de eerste aflevering van onze WK-special is onze studio bijna te klein. Thomas is hier al geregeld gepasseerd en ook Steven is hier al eens aan tafel aangeschoven. Maar Justine, voor jou is het de eerste keer. Blij om hier te zijn? Ja, eigenlijk wel. Het is iets nieuws. Normaal werk ik vooral met Thomas samen voor de krant. Dus ja, kijk er naar uit. Steven, heb je al een beetje WK-kriebels? Nee, nog niet. Nog niet? Nee. Die eerste wedstrijd en dan begint dat zo. De openingswedstrijd is altijd zo iets om naar uit te kijken. En dan komen al die wedstrijden eraan en dan begint dat bij mij. Dan staat de tv non-stop aan. Zoiets, ja. En blijf je dan direct wakker voor... Was de tweede match Canada-Bosnië? Nee. Ik denk niet dat er heel veel mensen voor gaan wakker blijven. Nee, maar ik heb die zondag, ik denk dat het om de 2 uur de hele nacht wedstrijden zijn. Dus als je een nachtje door wilt doen, is zondag wel een ideaal. Zeker, als je maandag niks te doen hebt, dan wel. Ja. We nemen deze podcast op zolang de Rode Duivels in het toernooi gaan zitten. En dat is dan meteen ook mijn eerste vraag. Hoe lang zitten ze in het toernooi, denk je? Ja, als goede Belg moeten we zeggen, komt tot het einde. Daarvoor gaan we, sowieso. Maar ik denk dat we realistisch moeten blijven, ergens ook. En het minimum moet toch een kwartfinale zijn voor mij. Minimum kwartfinale, sluit je daarbij aan? Ja, ik denk als je het succesvol wilt noemen, dan zal het toch kwartfinale moeten zijn. Ik denk dan, als alles gaat hoe dat het moet gaan, dat je dan tegen Spanje kunt komen. Ja, daar kun je van verliezen natuurlijk. Als je bij de beste 8 eindigt, dan is het sowieso wel een geslaagd toernooi, denk ik. Ja. Zeker. Nu alle Rode Duivels zelf en iedereen bij de bond zegt, je kan er geen ronde op plakken, maar we hebben het toch makkelijk gedaan. Kwartfinale moet eigenlijk gewoon een doel zijn. Ja, ik denk dat de spelers zelf en de staf dat die daar zich niet aan gaan wagen. Ik denk dat vrij normaal is, maar ik denk wij als analisten en journalisten kunnen wel zeggen van oké, en ik denk ook het Belgisch publiek dat je moet durven zeggen, kwartfinale moet het doel zijn. En ik denk ook voor de 2 oefenmatchen, zei iedereen kwartfinale, was iedereen content geweest met kwartfinale, maar nu na die 2 oefenmatchen begint iedereen de lat zo stilletjes een beetje hoger te leggen, want misschien zit er toch meer in. Ja, wat ik ook versta, we hebben totaal geen slechte matchen gespeeld, maar we moeten ook weten van waar dat we komen. We hebben nu 2 heel goede matchen gehad, maar we moeten wel nog stappen zetten als we verder dan die kwartfinales willen gaan. En dan zijn er wel echt stappen nodig. Maar ik ben al heel blij dat het verdedigend redelijk stabiel is. En dat is denk ik al een geruststelling voor het land. 2 clean sheets tegen Kroatië en Tunesië. Hoe belangrijk, kunnen we daar echt veel belang aan hechten, die clean sheet bijvoorbeeld tegen Tunesië? Nou, Tunesië was echt wel zwak. Ja. Ik was gaan kijken en ik was tegen mijn vrienden bezig. Ik denk, die mannen willen heel graag vakantie. Omdat ik dacht van, die gaan niet naar het WK. Omdat die aan het spelen waren, dat was echt de poort open en aanvallend was dat heel weinig. En toen zijn we gaan opzoeken en dan speelde hij toch 2 WK's in de groep van Nederland. Dus ik vond die echt heel zwak. Dus verdedigend, qua België kun je daar eigenlijk weinig aan zeggen. Maar in Kroatië, daar vond ik de organisatie wel goed staan. We geven daar 1 grote kans weg met die kopbal op de lat. Maar voor de rest stond dat wel heel goed. Ja, we hebben dan ook 2 verschillende verdedigingen gezien. In Kroatië met 3 of 5 achterin, dus hangt er vanaf hoe je het bekijkt. Tegen Tunesië met 4. Met hoeveel achterin zouden jullie starten aan het WK? Ik ben vooral fan van 3 achterin. Zeker en vast. Maar dan moeten we gewoon zien dat we aanvallend inderdaad heel veel brengen. Dus dat je middenveld echt een aanvallend middenveld is. En voor mij kan dat zeker werken. Maar we moeten ook kijken dat we niet onder druk worden gelegd tegen de sterkere ploegen. Dat ze geen overloop tegen ons hebben. In mijn geval, toen ik voetbalde, was 3 achterin super aanvallend. Geen verdediging en gewoon volle gas. Maar België speelt beter met 4 achterin aanvallend. Naar mijn gevoel nu. Dus het is een beetje dubbel. Ik denk dat je gaat starten, zeker die eerste 2 wedstrijden met 4 achterin. En dat ze dan eigenlijk van daaruit
proberen de overwicht te pakken op dat middenveld en richting aanval. Zou je ook met 4 achterin starten? Nee? Altijd met 3 spelen. Zeker als je nog niet de wereldtoppers hebt lopen die je vroeger had lopen. De ruimtes zijn onderling veel groter. En met 3 kan je wel altijd 1 foutje permitteren en kan je met 1 van de 3, het hangt eraf welke kant je wil druk zetten, kan je echt wel gaan doordekken tot aan het middenveld met je centraal verdediger, omdat er dan nog 2 kunnen coveren. Je kan met je wingbacks heel hoog gaan. En je kan aanvallend eigenlijk ook, het is de manier waarop dat je speelt. Je kan heel offensief spelen in een 3-5-2 of in een 3-4-3. Dus dat is iets van automatisme. Ik denk onder Roberto Martinez hebben wij met 3 van achter hebben wij heel aanvallend altijd gespeeld. Die wingbacks, dat waren eigenlijk flankspelers. Dus het hangt ervan af hoe je de 3-5-2 of de 3-4-3 invult. Ik denk de enigste puzzel dat je gaat moeten leggen is de Trossard, Doku, Bacchio. Luque Bacchio. Dus hoe ga je dat allemaal inpassen in 3-5-2 of 3-4-3? Want dan ga je eigenlijk met 2 centrale middenvelders, ik zeg maar een Tielemans, De Bruyne, als je van achter bijvoorbeeld met een Onana gaat spelen, dus dan kunnen die mannen ook wel zich wat meer permitteren, omdat je in de omschakeling toch altijd 3 echt centrale verdedigers gaat hebben. Ja. Maar ga je dan in de groepsfase tegen een ploeg als Nieuw-Zeeland, ga je dan ook met 3 centrale verdedigers starten? Ik snap wat je zegt, maar soms denk ik ook van met 2 centrale verdedigers lukt het ook wel tegen Iran, tegen Nieuw-Zeeland. Ja, maar ik denk als je de rest allemaal invult, hangt ervan af hoe dat je de rest allemaal invult. Hè. Ik denk qua uitvoetballen met 3 is altijd veel gemakkelijker als met 2. Die lijntjes zijn veel korter. Dat inlopen met die bal is veel gemakkelijker. En je kan ook bijvoorbeeld, als je dan in die laatste met Onana centraal van achter speelt, kan je die gewoon laten inschuiven. Kan je iedereen een lijn laten opschuiven. Dus dat is ook een vorm van automatisme. Je kan het ook met 4 doen, maar ik heb wel gezien in de groepsfase bijvoorbeeld dat we met 4 nog altijd iets te gemakkelijk kansen en doelpunten weggeven. En voor mij is dat nog niet volledig weggewerkt, alhoewel dat ik Ngoy bijvoorbeeld en Mechelen ook tegen Tunesië, ondanks dat die weinig onder druk, maar dat die mij wel goed zijn bevallen. Ja, het is misschien te optimistisch om te denken dat Ngoy nu alles ineens gaat oplossen, omdat hij nog geen slechte match heeft gespeeld bij de Rode Duivels. Maar, Ja, nee, maar tegen Egypte ga je wel tegen een Marmouche komen. Salah als hij fit is, Mohamed Trezeguet. Die mannen hebben wel wat snelheid. Hè? Dus als je hoog wilt gaan spelen als België zijn, dan je bent met 2 centrale verdedigers achter, je gaat wel ruimte achterlaten. Ja, de spurt Mechelen, Marmouche is misschien toch een te groot risico. Ja, het hangt ervan af hoe dat Rudy Garcia wil spelen. Ja, welke centrale verdedigers stellen jullie dan op? Ik ben fan van Ngoy. Zeker na die laatste 2 wedstrijden. Maar ik ben ook een enorme fan van Mechelen. Ik denk de maturiteit die in die ploeg brengt, samen met een Courtois achter hem, hij dan als centrale eigenlijk. Ik denk dat heel veel rust biedt voor de ploeg. En ik denk dat we dat hebben gemerkt de laatste tijd. Dus ik zou, Mechelen en Ngoy zie ik daar wel graag spelen. En dan Onana als derde, als je een 3-mans defensie. Eventueel. Ja. Of Theaat. Maar dan moet hij wel op het niveau spelen als zijn laatste wedstrijd en niet als de laatste maanden. Want dan is hij niks waard. Ja, ik denk dat Theaat sowieso beter is in een 3-mans verdediging dan in een 4-mans. Sowieso. Dat is ook iemand die gebeten is, die wil vooruit, die wil altijd constant op interceptie gaan spelen. Dus dan kan je wel al soms eens een foutje permitteren, bijvoorbeeld. Maar ja, dat zijn keuzes van de bondscoach, maar ik denk de beste indruk is voor mij een Ngoy Mechelen, een Ngoy zeker tegen Kroatië. En dan, het is wel een teken aan de wand, denk ik, dat hij de 2 oefenwedstrijden volledig heeft gespeeld. Dus ik denk wel dat 1 titularis is. Mechelen tegen Tunesië weinig onder druk gezet, maar die heeft natuurlijk Champions League met Club Brugge gespeeld, nooit ontgoocheld bij de Rode Duivels, dus dat is ook zeker en vast een valabele optie. Die kan een goal maken, hè? Mechelen, en die kan een goal maken, was er ook weer tegen Tunesië, dichtbij. Dat is zeker en vast een wapen. Op het middenveld hebben we iets meer een luxe probleem. Je kan daar met heel wat spelers spelen. Bijvoorbeeld Van Aken zat al 2 keer op de bank. Die gaat waarschijnlijk niet starten. Is het beste middenveld toch Onana, Tielemans, De Bruyne? Ja. Ik vind, als je met 3 van achter speelt,
met Onana dan als centrale man daar, dan zou ik wel durven starten met een middenveld Tielemans, Van Aken, De Bruyne. Want dan heb je daar die klassieke nummer 6 iets minder nodig, vind ik. Dus dan kun je kiezen voor een aanvallende Maar dan middenveld. verleg je het probleem, wie gaat je zetten? Doku of Trossard? Ja. Dan verleg je het probleem natuurlijk. Wat niet erg is. Hè. Maar ik denk dat algemeen Onana, Tielemans, De Bruyne het beste middenveld is. Mm-hmm. Dat hangt ervan af. Ga je heel veel balbezit hebben, kan je Van Aken erin gooien bijvoorbeeld. En kan je of Onana een rij achteruit zetten of op de bank eventueel. Maar Onana is ook wel verdedigend een wapen tegen fysiek sterkere tegenstanders, tegen grotere landen. Dan ga je die echt wel nodig hebben. Mm-hmm. Tielemans, Van Aken, De Bruyne in die groepsfasewedstrijden moet toch kunnen. Ja, ik denk dat die voldoende roteren. Hè. Ik denk genoeg kwaliteit op dat middenveld om Doku te bedienen. En eventueel een Trossard, een Luke Bacchio. Dus ik denk dat we daar met heel veel doorsteekpassen wel kunnen werken. En ik zie Van Aken heel graag spelen. Ik vind dat een speler die mij ook nog nooit teleurgesteld heeft. Ik vind Tielemans eigenlijk, voor mij is hij niet incontournabele. Ik vind Van Aken en Tielemans, voor mij ligt dat eigenlijk min of meer in evenwicht. Het is natuurlijk een aanvoerder, dus je kunt hem moeilijk eruit zetten. Thomas, opletten, hè, want ik heb veel wedstrijden van Aston Villa gezien. Ja. Aston Villa draait met Tielemans veel beter als zonder. En ook de wedstrijden die hij speelt met Aston Villa, hij is echt wel goed. Dat is waar, hè, maar ik betwist niet dat Tielemans... Nee, maar ik vind hem bij de Rode Duivels vaak wat Van Aken dan laat zien. Vind ik dat min of meer... Ja. Een evenwicht. Ik maak daar zeker een punt, maar ik denk toch dat ik wijk niet... Van Aken heeft mij ook nog nooit ontgoocheld, hè, maar ik denk als we dan toch voor de beste... En Van Aken zou ik ook altijd laten invallen en laten spelen en afhankelijk van tegenstander veel meer minuten geven of eens laten starten bijvoorbeeld. Als je tegen Spanje uitkomt, zet je Onana, Tielemans, De Bruyne. Ja. Of 3 van achter en Tielemans, De Bruyne. Ja, ik zou met 3 van achter gaan spelen. Ja. Ze zijn hier al een paar keer gevallen, de namen van Trossard en Doku. De onbetwiste flankspelers, maar dan komt de vraag, wie zet je waar of laat je ze eerder zwerven? Ik denk dat Doku vooral aan de linkerkant gaat willen behouden. Dat hij altijd eigenlijk meer naar daar trekt. Dat is ook zijn sterkte. Ik denk dat we dat de afgelopen wedstrijd ook gezien hebben. De acties die hij maakt, 90% kwam doelgevaar. Ook weer iets wat een enorm wapen is voor België. Trossard daarentegen, die kan meer zwerven voor mij. Die kan op andere plaatsen wel meer acties maken. Ondanks, ik denk als je Doku laat zwerven, kan hij dat ook. Maar zijn sterkte blijft die bal in de voet, daar de man voorbij gaan en dan die voorzet, die 45 geven in de box. Het zijn altijd gevaarlijk. Het zal vooral Trossard zijn die van zijn flank wegkomt. Ja, die heeft die Udinese rechts gespeeld en heel veel aan de binnenkant gezeten. Hè. Als je dan bijvoorbeeld met een heel offensieve rechtsbak kunt spelen, hè, als je een beetje gaat kantelen met je linksbak, eigenlijk dan ook als 3 in de opbouw, rechtsbak heel hoog, dan kan Trossard gewoon in het centrum die meerderheid gaan creëren. Hè. Zeker. En dan onze spits. Romelu Lukaku heeft amper gespeeld dit seizoen. Welke impact kan hij dit WK gaan hebben? Een grote, het is en blijft een grote voetballer. Hè. Laatste match ook. Hij trekt enorm veel verdedigers ook naar hem toe. Al is dat de laatste 20 minuten. Ik denk dat je die wel kunt gebruiken als een goede invaller. En die gaat altijd een verschil kunnen maken. En eens dat hij terug wat meer minuten op de teller heeft, dan gaan die goaltjes ook weer makkelijker binnengaan. Maar hij gaat toch niet het hele toernooi in blijven? Helemaal niet. Nee, maar die gaat niet die eerste 3 wedstrijden titularis zijn. Groepsmatchen allemaal invaller? Ja. Ik denk dat wel, ja. Dat wel. Het voordeel van dit WK is dat hij er niet direct moet staan. Hè? Voilà. Nee, maar ik denk ook misschien als je 6 op 6 hebt, misschien dat hij dan 60 bijvoorbeeld kan spelen tegen Nieuw-Zeeland. Misschien, dat zal het maximum zijn. Maar dan zijn conditie, ik weet niet hoe ver hij staat in zijn conditie, maar dan qua recuperatie naar de 16e finales toe, is dat dan tijd genoeg om nog eens te kunnen starten. Dus
We moeten hem niet onnodig opbranden. Nee. Nee. Eigenlijk zou ik hem niet nodig moeten hebben tot de achtste finale, vind ik. Nee, maar je moet hem wel laten spelen, Ja, want ja. het enige wat hem nu ontbreekt Maakt- is wedstrijdritme. Ja. Mm. En dat zag je ook bijvoorbeeld in het samenspel met Kroatië. Het was nog zo'n beetje zoeken, maar hij maakte dan natuurlijk die goal. Ja. De vraag is dan wel, wat doet je met Fernandes Pardo als die er tegen dan 5 heeft binnengeknald? 2 keer heel goed ingevallen. Ja, dus, Razendsnel. of de ketelaar, stel Dus die het. ga je altijd gebruiken. Dat is ook zo iemand die je Ja. altijd gaat gebruiken in invalmomenten. En de ketelaren ook, nooit ontgoocheld bijvoorbeeld. Dus die mannen die gaan zich met 3... dat gaat wel lukken. Mm. Lijkt me wel dat hij met de ketelaren start, toch? Na de oefenwedstrijden nu. Ik denk dat de ketelaar gestart is als spits in de laatste 3-4 wedstrijden. Hè? Dus Ja. dat lijkt mij ook wel. Het zou raar zijn om nu dan Fernandes Pardo daar te zetten. Die is ook vooral op de flank ingevallen, hè? Linkse flank, Ja. voor Doku. Ja, ik zou hem eigenlijk ook eens graag in de spits zien. Ik had hem eigenlijk liever zien starten tegen Tunesië, om ook gewoon eens te zien... de ketelaar kennen we ondertussen. We weten Ja, dat maar hij kan. Ik denk dat Rudy Garcia ook dacht, tegen Tunesië gaan we heel veel op de helft van de tegenstander zitten. Gaat Fernandes Pardo iets minder ruimte hebben. Maar Mhm. in die tweede helft heeft hij daar één heel goede looplijn gedaan, waarbij Lucie Bacchio hem diep steekt. Dus hij ziet het wel, hij leest het spel ook wel heel goed. Mm. Onze tegenstanders in de groepsfase, we hebben ze al een paar keer genoemd, die zijn misschien wel van het niveau van Tunesië, niet allemaal. Egypte lijkt me sowieso de sterkste. Moeten wij bang zijn voor Salah of Marmouche? Je moet daar respect voor tonen. Ja. Sowieso. Ja. Dat zijn topspelers, die kunnen elk moment... Absoluut. Alleen moeten we kijken hoe fit Salah is natuurlijk. Maar Moes is wel, maar die andere jongens ook. Trezeguet ook. Dat zijn geen Is slecht. dat nog altijd die van Anderlecht? Dat is nog altijd die van Die Anderlecht. is toch ook op leeftijd dan, hè? Ja, die was wel heel jong toen hij Ah, oké. toen hij in Anderlecht zat, denk ik. Ja. Ik denk dat Egypte de moeilijkste tegenstander wordt. En als je die als eerste hebt en je kan die winnen, dan geeft dat wel heel veel vertrouwen. Absoluut. Nu, de match daarna, Iran, die spelen zonder fans, kwam vandaag binnen. Dat is wel, we gaan er hier geen politieke podcast van maken, maar dat is toch heel jammer om dat een WK daar, dat de tegenstander geen fans heeft. Ze hebben er wel, maar ze mogen niet komen. Ja, ze mogen. Mm. Tja, Misschien Iranezen die in Amerika wonen. Dan weet ik niet of die... ik weet niet of die daar voluit voor gaan komen dan. Ja, nee. Ik denk niet dat die een truitje meegaan. Nee. Nee, inderdaad. Het is trouwens straf, als Iran tweede wordt in zijn groep en de Verenigde Staten wordt tweede in zijn groep, dan spelen die in de 16e finales tegen elkaar. Dus dat wordt nog een... en dat is niet onmogelijk, denk ik. Want volgens mij Iran... Ja, ik weet niet... Ik zeg niet dat wij ervoor moeten oppassen, maar ik zie die wel tweede worden. Nog voor Egypte. Die hebben goede oefenwedstrijden gespeeld. Ja. Moeilijk te ontwrichte ploeg. En dat hangt goed aan elkaar daar. En die hebben wel, qua motivatie gaat het daar echt niet aan ontbreken, denk ik. Nee, maar ik denk individueel talent, denk ik dat Egypte een klein trapje hoog staat. Maar de wedstrijd, in het moment zelf kan dat misschien omslaan. Nieuw-Zeeland dan is van alle ploegen op dit WK het laagst gerangschikt op de FIFA-ranking. Ik weet niet hoeveel belang we moeten hechten aan de FIFA-ranking, maar... Die hebben 4-0 verloren van Haiti. Ja, Verschil ik toch wel. Haiti de tweede laagst gerangschikt op de FIFA-ranking op dit WK. Dus ja, dat moet gewoon een totale overklassing worden dan. En dan ook nog in die derde match, misschien al een match waarin wat meer andere jongens kansen krijgen. Mag zelfs moeten worden gebruikt, een walkover zijn. En ik denk dat we dan ook misschien de vaste spelers een beetje rust kunnen geven, als alles een beetje stabiel is. En even wat minuten aan de anderen kunnen geven om te voor te bereiden op die andere wedstrijden. Maar het is een WK. We moeten niemand onderschatten. We moeten blijven. Maar we mogen eigenlijk zeggen dat je daar handicap speelt. Minstens 5-0. Ja. Als Haiti 4-0 wint, dan moeten we... Ja, dan moeten wij minstens 5-0 mogen spelen. Beter dan Haiti, inderdaad. Dat moet Ja, maar ja, we hebben het nog al meegemaakt, hè, dat we de Foscu hebben afgeslaan. Dus Saudi-Arabië 94 terug. De laatste match 0-1 was ik nog niet verloren. geboren. Ik wel. Ja, vertel, laatste match tegen Saudi-Arabië. In Amerika in 94 hadden we gewonnen tegen Marokko, eerste match 1-0. Dan gewonnen tegen Holland 1-0. En dan de derde match moesten we tegen Saudi-Arabië, het kleine broertje van de poelen toen. En hebben we verloren met 0-1. Een geweldige goal, zo die solo van 60 meter. En daardoor was heel ons WK moesten we tegen Duitsland. Moesten we tegen Duitsland in plaats van tegen Ierland, denk ik.
Toen zaten we aan de verkeerde En kant van de tijd. tabel en Ja. toen was het om zeep. Ja, in 98 ook, hè, tegen Zuid-Korea. We moesten daar winnen. We dachten, we moesten minstens 3 golen maken, denk ik. Ik dacht dat dat snel ging gebeuren, maar Ja. dat was ook 1-1. Just. Toch maar oppassen tegen Nieuw-Zeeland. Ja. Toch nog een ander kaliber. Maar ja, de verkeerde kant van de tabel, dat is ook iets waar je nu niet echt mee bezig kan zijn, want het kan iedereen worden bijna met de Ja, format nu. ik heb het nog niet te goed bekeken. Maar ik denk, als wij eerste worden, kunnen we in Seattle blijven. Dat had ik wel gezien. Of gehoord. Dat het wel veel gunstiger was om eerste te worden. Gewoon in alle opzichten. Ja. En dan moeten we tegen een derde, denk ik. Hè? Ja, Van als de eerste 8 wordt- beste derdes moeten we dan spelen. Inderdaad. Dus sowieso al geen taferelen zoals tegen Engeland toen, van misschien beter verliezen voor de betere kant van de tabel. Steven, ik denk dat veel van onze luisteraars wel weten dat je goed bevriend bent met Kevin De Bruyne. Tijdens zo'n groot toernooi, heb je dan veel contact met hem? Ja, alhoewel weet ik het nu niet met 9 uur tijdsverschil. Dus, maar hij antwoordt wel altijd. Dus ja. Dus zo af en toe wel eens een berichtje sturen. Hij oogde wel heel scherp in de oefenwedstrijden op alle vlakken. Wat verwachten jullie van hem dit toernooi? Hij staat ook heel scherp. Hij is enorm gemotiveerd. Ja. Is daar een speciale reden voor? Ik denk misschien dat het onrechtstreeks te maken heeft met het feit dat dat er een moeilijker seizoen met Napoli heeft opzitten door verschillende redenen. Zowel de blessure als een manier van voetballen was niet echt voor hem. En dat hij daar ook de motivatie enorm wil zijn best doen voor 2K. Want hij neemt zo meer dan ooit het voortouw, heb ik de indruk, in die laatste twee ook in Amerika toen. Iedereen zegt het toch een beetje van dat dit de Bruyne is die iedereen wil zien. Ik denk dat hij nog heel graag wil laten zien dat hij dat mensen hem, het hoort toch al links al rechts over leeftijd en ook uit de blessure. En ik zeg niet dat mensen twijfelen of zo, maar ik denk dat hij toch wel eens heel graag laten zien dat Kevin nog steeds Kevin is. Nou, daar kijken we wel al alleszins naar uit, toch? Ja, ik denk, als je ook wat Justine zei in haar column bij ons, die connectie Doku, De Bruyne is ook... Dat is blindelings. Dat is fantastisch. Ja, die weten wat ze moeten doen. En Jeremy weet ook welke ruimte dat hij moet indekken als Kevin de bal heeft. Hè. Dat is dan wel... Dat is een enorm wapen wat we gaan kunnen gebruiken. Het is precies alsof ze elkaar gemist hebben, zo dit seizoen. Nee, dat ze blij zijn elkaar dat terug. Kevin het voetbal heeft gemist, hè, dat hij Napoli niet kon laten zien. Hè. Doku wordt overal gezegd een van de mogelijke toppers van het toernooi. Niet spelers van het toernooi, denk ik. Dan zullen we toch langer dan de kwartfinale moeten doen. Maar ja, toch een revelatie van het toernooi. Ja, ik denk over de laatste seizoenen ook. Doku is enorm gegroeid. En heel belangrijk geworden. De kwaliteit die die jongen heeft in zijn voeten. Het spel in zich. Ik vind dat een zaligheid om naar te kijken. Dat is echt terug het voetbal tot leven brengen. En daarvoor kijken mensen voetbal. Voor hem bezig te zien. Dat is een speeltuin voor hem. En dat is... ik denk dat hij het WK gaat kunnen doen ontploffen op bepaalde momenten. Tegen Tunesië was ik constant bang dat ze hem door 2 gingen tappen. Ja. Dat was, maar ik niet alleen, ook De Bruyne is het daar eens een paar keer gaan zeggen. Ik denk dat hij het voordeel heeft dat hij wel regelmatig wat trappen geïncasseerd krijgt in de Premier League ook. Hè. Ik heb ook de wedstrijd tegen Arsenal kreeg ook een paar trappen geïncasseerd. Dus ik denk wel dat hij kan incasseren, maar het zou heel stom zijn om eruit te moeten tegen Tunesië bijvoorbeeld. Maar Jeremy is iemand die we moeten koesteren en die we gewoon fit moeten houden. Dat is het enige wat wij moeten doen en de rest zal hij zelf wel doen. We gaan misschien ook nog hebben over het WK algemeen. We hebben de wedstrijden van de Rode Duivels al wel besproken, maar naar welke andere wedstrijd kijken jullie nog uit? Ik heb het hier opgeschreven. Ja, even als eerste. Brazilië-Marokko voor de eerste chic affiche. Je hebt direct dit weekend heb je Brazilië-Marokko en Nederland-Japan. En dan Noorwegen-Frankrijk is een geweldige affiche. En dan Uruguay-Spanje en Colombia tegen Portugal vind ik ook nog wel leuke wedstrijden. Ja, ik vind zo die eerste ronde, omdat we met zo 48 landen... Ja, ik moet zo mijn FIFA Fantasy ploegje maken. Ik heb echt een hele dag bezig geweest om spelers te zoeken, ook in die groepsfase. Normaal heb je direct wel een zicht, maar nu had ik ook zo, iedereen kan, van die grote ploegen
principe vrij makkelijk doorgaan. En er zijn niet zo echt zo, er is geen doodsgroep, groep des doods, vind ik niet echt terug. Daar gaat mijn volgende vraag. Ja, nee, ik moet zeggen dat... Ja, Portugal-Colombia, dat wordt wel een interessante, omdat Portugal, Zuid-Europa tegen Colombia, Zuid-Amerika, er zit wel een beetje diezelfde mentaliteit in, dus ik ben daar wel eens inderdaad benieuwd. En dan Congo ook nog in die groep. En dan Congo, Marokko ook, die met de Afrika Cup, dus ik ben eens benieuwd, inderdaad, tegen Brazilië. Nu, de sterkste groep lijkt me toch groep I met Frankrijk, Senegal en Noorwegen. En Irak. Ja. En Irak, ja. Want Irak heeft ook 1-1 tegen Spanje gespeeld nog onlangs, dus blijkt die ook niet zo slecht. Als je op het eerste oog zou Ja, en er geen spelers van. Noorwegen, Senegal, zijn toch ook... Ja, dat is altijd uitkijken naar de Afrikaanse ploegen, omdat we daar weinig van zien. Hetzelfde met de Zuid-Amerikaanse ploegen. Buiten Brazilië, Argentinië, die dat zijn. Maar Paraguay bijvoorbeeld is er sinds lang terug bij, dus daar ben ik eigenlijk ook wel benieuwd naar. Je hebt ook wel een soort van 16e finale van de dood. Hè? Want de top 2 van de groep Brazilië en Marokko speelt tegen de top 2 van Japan en Holland. Dus dat zijn direct twee... Het kan zomaar Nederland-Marokko worden. Ja, of Nederland-Brazilië. In 16e. 16e, dus direct na de groepsfase zit je echt al daar met twee van de sterkere groepen die tegen elkaar uitkomen. Echt. Stevig? Ja. Chance dat wij er niet zitten. Ja, nee, inderdaad. Want dan is het toch rap gedaan. Ik kan het rap gedaan zijn, natuurlijk. Ja, Marokko zijn die nog even sterk als 4 jaar geleden op het WK toen. Zou die sterker zijn? Ja. En ik weet niet of Brazilië zo sterk is. Goh, ja, ik denk het wel. Als ik die ploeg... Het is niet meer het Brazilië als vroeger. Hè. Vroeger had je echt de sterren. Ik vind niet... Typt Vinny. Dat is nu... niet Rafinha, maar... Ja, voor de rest... Thiago. Ja, maar het is niet meer de Ronaldo's, Rivaldo's, Kaka, wat is het, Ronaldinho, dat is het niet meer. Hè. Nee, het is meer werkersvoetbal Brazilië dan individuele klasse Brazilië. Over Ronaldo's gesproken. Wat gaat Ronaldo dit WK nog doen? Ik denk dat hij wel speelt onder Roberto Martinez. Hij gaat sowieso spelen. Ja, ik bedoel, Het niet start. overheen, hè. Ja, sowieso. Ik denk dat Ronaldo van zichzelf denkt en vindt dat hij altijd moet starten. Dus Martinez gaat hem dat niet ontnemen, dat weet ik. En gaat hij veel doen dit WK, of zal het toch vooral de ploeg rondom hem zijn? Hij gaat vrij trappen in de muur shotten. En, Ik vrees dat Portugal sterker is zonder hem dan met hem. Als je ziet bijvoorbeeld het PSG-middenveld, Nuno Mendes, João Cancelo op de flanken, dat is toch heel sterk hoor. Ja. Het PSG-middenveld met Bruno Fernandes. Ja, Vitinha daarachter. Vitinha, João Neves. Toch. Nu ja, als hij dan de bal in de 16 krijgt, zal hij hem wel binnentrappen. Ja, oké, maar je moet ook op een bepaalde manier verdedigen, ook misschien in die tegenhoud. Hij heeft niet meer die snelheid, hij heeft niet meer die fysieke conditie om dat allemaal te kunnen. Dus ik ben daar heel benieuwd naar. Ja, dan zou je toch Gonzalo Ramos dan daar zetten. Ja, maar dat zal ook alleen maar ter goedkeuring zijn van Cristiano. Hè? Ja, als hij het goed vindt, maar dat zal wel niet, denk ik dan. Ja. Elke minuut willen spelen, en zolang dat ik kan. En goals willen maken, hè, wil ik schrijven. Hij wil het gewoon niet afgeven. Ja. Is het anders bij Messi en Argentinië? Ik denk dat Messi... Maar Messi is wereldkampioen geworden. Die heeft voetbal uitgespeeld, Messi. Hij heeft alles gewonnen. Cristiano heeft nog zo met Portugal buiten het EK 2016. En de Nations League. Ja, het is een trofee. Plastieke trofee. Dus ik denk dat hij wel... Het zal hem toch... Het zal hem pikken als hem er niet bij staat. Maar ja. Maar Messi speelt toch ook? Ja. Messi speelt, ja. Maar hetzelfde verhaal. Dat bedoel ik. Het is wel op dezelfde manier. Ook Messi verdedigt ook niet mee, maar dat ik denk dat al lang niet meer. Maar... Ik denk dat je ploeg rond Messi ook heel anders draait. Messi durft ook gewoon toe te geven, haal me eraf. Ik denk dat Ronaldo gewoon zijn ego niet aan de kant durft te zetten en die zegt, ik hoor het. En die Argentijnen leven voor Messi. Ja. Dat heb je bij Portugal niet. Bij Portugal is het meer Ronaldo die dat opeist. Dan dat het... Ja, en ze zullen wel hun best doen voor Ronaldo, maar als je ziet bij Argentinië hoe dat die voor Messi spelen, is dat
Ja, dat is bijna geloof. Hè. Ja. Voor hen is Messi God, bij wijze van spreken. En, En in Portugal is dat minder dan? minder, ja. Ja, want Ik denk dat ook puur denk ik iets cultureel is. Hè. Als je ziet hoe dat ze Maradona aanbeden, is in Europa is dat toch iets... Maar ik denk ook omdat Ronaldo dat meer verwacht. Dat komt niet vanzelf. Hij probeert dat ook zo in die richting te pushen. En ik denk dat dat gewoon een beetje ook tegenslaat. Messi heeft zo... Messi geeft de indruk dat Messi een gunner is, bijvoorbeeld ook in zijn ploeg, en dat Cristiano meer geeft mij alles. Ja. Het kan dat het niet zo is, maar het is wel wat van buitenaf, wat ik van buitenaf dan zo zie. Want als Ronaldo echt zo'n probleem zou zijn, dan zouden ze nu toch ondertussen dat probleem... Maar gaat jij de coach zijn die naar Cristiano belt, ik pak je niet mee naar het WK? Ja, nee, als je Roberto Martinez rijdt, nooit. Maar Want dan brandt Portugal, hè, want de journalisten gaan dat ook gebruiken. Ook al denk ik dat 3/4 vindt dat Ronaldo niet moet meegaan, bijvoorbeeld. Ja. Als het dan gaan ze het toch gebruiken om de kranten te vullen, bij wijze van spreken. Ja, ook waar. Zullen we anders een pronostiek ook eens gaan doen? Wie wint het WK? Voor mij grote favoriet is Frankrijk. Ja. Ik ook. Ja. Denk je. Realistisch. Ik heb er eigenlijk bijna alleen nog maar mensen Frankrijk horen zeggen. Veel mensen zeggen ook Spanje. Hè? Ja, maar Frankrijk kan echt... Ja, is het niet Olysé, is het Doué, is het Mbappé, is het Mbappé, nee, is het Barcola. Dembélé, Barcola, Cherki. En ze zijn verdedigend ook heel solide gewoon. Ja. Heb je bij Spanje altijd iets minder. En Yamal moet het daar gaan doen vooral. Hè. Iedereen kijkt naar Yamal. En Williams, maar ja, die... Ja, maar ik denk alle ogen zijn sowieso gericht op Yamal. Je hebt natuurlijk nog wel een Pedri rondlopen, maar iedereen gaat kijken naar Yamal. Spanje heeft iets minder echte star quality. Hè? Terwijl Frankrijk dat loopt over van geweldige flankspelers, geweldige spitsen. Ik denk dat Olysé gisteren of eergisteren 3 keer heeft gescoord. Ja, hij staat in mijn fantasy ploeg, dus dat is goed. Ja, mij ook. Kan je te veel sterren in een ploeg hebben? Het is te zien, die sterren mogen er allemaal zijn, maar het is ook te zien hoe dat ze ermee omgaan. Als je dan weer het voorbeeld Messi Ronaldo gaat bovenhalen, daar heb je het. Als je allemaal Ronaldo's hebt, dat botst. Denk ik. Ook als je kijkt naar Luis Enrique bijvoorbeeld, hoe dat hij het heeft gedaan bij PSG, heeft eerst aan Mbappé gezegd van kijk, als jij echt de grote ster wilt worden die de Champions League wint, moet jij en verdedigend gaan werken en dit gaan doen en dit. En hij heeft gezegd, ik denk niet dat hij het expliciet heeft gezegd, ik denk dat hij het vooral getoond heeft dat hij dat verdedigend druk zetten en zo niet echt speciaal zijn ding was. Maar hij heeft van Dembélé bijvoorbeeld terug een geweldige voetballer, een Ballon d'Or winnaar gemaakt. Die 3 van voor, hij heeft daar echt waanzinnige spelers van gemaakt. Maar als die sterren zich in dienst willen stellen van het ploegcollectief, dan krijg je bij Frankrijk een geweldige ploeg. En verwacht je dat Mbappé dat wel doet bij Frankrijk? Dat hij zich wel... Als hij wereldkampioen wil worden, gaat hij dat toch moeten doen, denk ik. Het is er toch al dichtbij geweest. Dus. Want Mbappé heeft bij Frankrijk toch ook een beetje die status van Ronaldo, of is dat minder, denk je? Denk ik, Ja? Niet die aura van Cristiano. Ik heb hier ook nog opgeschreven Duitsland. Maar die zitten aan de foute kant van de tabel. Als ze een groep winnen en Frankrijk wint zijn groep, dan komen die tegen elkaar uit in volgens mij in de 8e finale. Dus dat is... ja. Vroeg, ja. Ze zijn altijd degelijk Duitsland. Hè. Je kunt er altijd... maar deze keer, ze hebben Havertz in de spits. Maakt op de een of andere manier altijd zijn goaltjes, maar zo'n een valse 9, het is niet... Ja, dan heb je ook Woltema, de Undav, maar... Ja. Die de kwaliteit die Frankrijk op de mat kan brengen. Ja. Dus. Nu, Duitsers, nooit onderschatten. Ja, nee. Het is is een niet dat ze aparte kansloos klas, zijn tegen Frankrijk. Nee, het is een apart nee. klas. Het is en blijft Duitsland. Volgens mij gaan die door een groep walsen en dan ook 16e finale makkelijk winnen. Ja. En dan Is het tegen Frankrijk en dan... Het is ook ergens een teken aan de wand dat ze Neuer gaan terughalen op 40-jarige leeftijd. Ook waar. Ik vind dat ergens een teken aan de wand van op 2K gaan we toch iets meer nodig hebben dan wat we hebben laten zien. Is ook niet zo'n beetje als talisman, zo van... Ja. Ik weet niet gelijk Ochoa bij Mexico, want die gaat niet spelen, maar Neuer, die gaat wel spelen, zeker. Hè? Neuer gaat als hij hem terughaalt is voor te spelen, denk ik. Ja. Ik denk niet dat jij hem gaat bellen, Manuel. Wat denk je? 3 weken Voor de vakantie minder, maar je mag op de bank zitten. Kan je niet maken. Nee.
Welk land zien jullie als potentiële verrassing? Ik had het gisteren even bekeken en ik dacht aan Noorwegen. Maar ik zie Senegal, Frankrijk in de groep. Maar die hebben wel een leuke ploeg, Noorwegen. Die hebben een generatie die wel wat resultaten kan gaan boeken. Maar het is geen gemakkelijke groep, omdat met Senegal en Frankrijk. Maar als verrassing of revelatie zie ik daar wel iets in. Ja, doorgaan door die groep mag op zich geen probleem zijn, omdat de derdes ook doorgaan. Ja. Winnen tegen En- Irak is genoeg eigenlijk. Ja, Haaland, Ødegaard, Nusa. Zo'n beetje het België van 2014, 2018. Ja, zo opkomend. Ja. Hè, nog Mhm. goede kwalificatie gespeeld, maar je moet het op een groot toernooi nog laten zien. Dus het kan een begin zijn van een mooi aantal jaren voor Noorwegen. Eerder de vergelijking dan 2014 België. Ja, Dat is waar was zij ook al lange tijd. Zij zijn er langer niet bij geweest, denk ik. Maar ik denk dat die vergelijking wel min of meer opgaat. Justine, heb je nog een andere naam als verrassing? Niet echt. België. Ja, ik hoop dat we verrassen. Ja. Het kan niet slechter als de afgelopen keren. Dus, afgelopen keren. Ik denk gewoon dat we van ons eigen moeten uitgaan. Maar verrassing. Wie zie ik altijd graag spelen? Zijn, ik zie gewoon het voetbal van een Senegal ook graag. Die brengen eigenlijk het plezier in die voetbal terug. En dat vind ik wel leuk. En die kunnen altijd wel eens ergens... Als we met de Belgische link Congo. Ja. En die zitten in de leukste groep, vind ik. Congo, Portugal, Colombia. En Colombia is een beetje de laatste dans van James Rodriguez. Luis Diaz ook. Luis Diaz. Dat is ook nog wel een chic ploegje. Hè? Ja. Dus heb je een beetje van alles in die poelen, zo. Van alle windstreken ploeg. Oezbekistan ook nog. Ja, ook een windstreek, hè. Welk land gaat er volgens jullie teleurstellen? Portugal. Portugal gaat teleurstellen. Goed voor mijn ploegje. Ja? Nee. Ik heb ook geen Portugees. In Engeland gaat het er wel bonk op moeten zijn. Want ze hebben die sterren thuis gelaten. Ja, En dan moet het want die tabloids die schieten en die blijven schieten. En als die niet gaan overtuigen in de groepsfase, dan zou het wel eens verkeerd kunnen aflopen. Nu, normaal, Kroatië is geen makkelijke wedstrijd. Dan Ghana en Panama. Tegen Panama zouden ze toch niet kunnen winnen. En Ghana, gaan ze toch goed moeten zijn. Ja, Dus, begrijpen jullie die keuze van Tuchel? Ergens wel, omdat in die vorige, het EK en het WK, ik herinner mij, ik denk dat het EK was, Foden juist speler van het jaar geworden, maar zette Southgate hem op linksbuiten, waar het hij bij City bijvoorbeeld nooit speelde, en eigenlijk het beste op rechts, maar dan kwam hij in het vaarwater van Saka bijvoorbeeld. Dus hij had zoveel sterren aanvallend gezien, en hij wou ze allemaal een plaats geven dat het niet goed voetbalde. En nu heeft Tuchel duidelijke keuzes gemaakt. Door spelers die gaan spelen op hun beste positie en heeft hij sterren moeten thuislaten. Dus, maar het gaat er wel bonk op moeten zijn. Ja, extra druk op hun ploeg. Zo. Maar ik vind ook altijd, Engeland blijft Engeland. En inderdaad, het gaat er volledig op moeten zijn. Dat is elk WK dat die druk daar zo hoog is. Ja, maar hebben wel altijd een bepaalde druk. Heeft Tuchel die zelf verhoogd door een Foden thuis te laten, Cole Palmer thuis te laten, Harry Maguire thuis te laten, Trent thuis te laten. Dus hij gaat moeten presteren. Hè. Als je al die sterren selecteert, dan dat kan het nog misgaan. Maar dan heb je niet van in het begin al die grote druk dat het van moeten is. Nu wordt hem die druk opgelegd. En het is ook een trainer die confrontatie met de pers vol gaat aangaan. Ja, dus dat kan daar wel eens vuurwerk. Misschien dat hij een dagdroog al heeft, is toch het laatste WK met Engeland of zo. Mijn eerste en mijn laatste WK. Ik denk, ik vrees dat Nederland een beetje gaat teleurstellen. Ook gezien nu de laatste 2 oefenmatchen, de blessures en ook het feit wat ik al zei, van dat ze gewoon direct tegen Brazilië of tegen Marokko kunnen uitkomen. Dus denk ik dat de oranje gekte dit jaar misschien geen lang leven beschoren is. Tegen Brazilië en Marokko geven ze niet al te veel kans? Denk ik, dat tegen die 2 ploegen zijn ze volgens mij geen favoriet. Maar daar ook, hetzelfde als bij Engeland, is er al veel discussie voordat het toernooi begint. Hè. De spitspositie heeft al voor problemen gezorgd. En ook heeft hij ook veel discussie met
met Valentijn Driessen over bepaalde spelers. En Ja, Weghorst die opnieuw mee is. ja, dus dan de discussie met Summerville, zijn beste positie. En dan... Ja, Koeman komt niet zo zeker over, vind ik, in die persconferentie. Hij gaf me geen zekere indruk. Ook de situatie met Fleming. Het brengt hem niet veel zekerheid op. Wat raar is voor een Nederlander. Want, Ja. Nederlanders normaal... En het is niet dat hij niet ervaren is. Hè. Ja. Ik bedoel, hij heeft als bondscoach al eens gedaan en hij heeft het genoeg gedaan. Hè. Mm-hmm. Nu ja, als Nederland wint van Japan meteen, dan zal de onzekerheid daar wel weer volledig Dan denk je dat ze wereld... En dan is het gaan nog worden. hoog. Maar dat is ook wel een heel verraderlijke openingsmatch voor hen, hè? Japan. Dat is echt geen slechte ploeg. Hè? Dus Nee. het kan, als het daar direct misgaat, of als ze daar niet winnen, dan denk ik wel dat... Ja, want er wordt nu al een soort van dingen gecreëerd rond Nederland, dus dat gaat blijven duren. Ze moeten echt winnen tegen Japan, omdat... meteen van zich af te zetten. Ja. Want op zich, Zweden, ja goed, geen topploeg, maar het is ook niet dat die alleen maar slechte spelers hebben. Hè, die Nee, die hebben wel een dramatische kwalificatie gespeeld Ja. en dan doorgegaan in die barrages. Ze zijn ons wel ingesukkeld via de... Ja, via de Nations, Ja. via de Nations League. Die hadden alles verloren in de kwalificaties. Hè? Dat is Ja. echt absurd dat die erbij zijn. Maar ze zijn er wel bij, Mm. niet te onderschatten toch? Nee, absoluut niet. Het zijn niet de moeilijkste wedstrijden, maar het zijn wel wedstrijden waar dat je direct klaar voor moet zijn. En dat is misschien het vraagteken bij Nederland. Ik denk dat Timber nu ook geknipt is uitgevallen. Verbruggen ook. En Verbrugge ook. Dus dat zijn allemaal van die vraagtekens die na de eerste wedstrijd gaan we al veel wijzer zijn welke richting het gaat uitgaan. Veel kopzorgen bij onze noorderburen nog. De speler van het toernooi zal niet uit Nederland komen waarschijnlijk, maar wie wordt het wel? Ik zeg Olysee. Olise. Ik denk Dat heb ik Olysee, opgeschreven. ik denk dat die gaat ontploffen. Justine? Zeker omdat Frankrijk mijn favoriet is. Misschien dat Mbappé zich gewoon eens helemaal ontplooit tot een echte leider voor het Franse elftal en een wereldgod wordt. Op vorig WK was hij topschutter en was hij toen toch al... Ja, topschutter, ja, man. Ja, Mbappé kan ook altijd. Ik denk, Dus- Mbappé gaat sowieso topschutter worden, lijkt mij. Mbappé, topschutter. Kans is toch groot? Ja. Maar hij legt ze ook graag voor. Hè. Ik denk Frankrijk heeft zoveel klasse. Kane is eigenlijk ook kandidaat topschutter. Hè? Maar Maar ja, dan moet die ploeg draaien. wat je wel vaak ziet, is zo'n spelers die het hele seizoen lang hebben geknald. Ik zeg nog maar eens bij PSG, bij Bayern, Kane's, Olysee's, dat die dan tijdens het WK Ja, een bandje af is. Zo. ja, dat heb je vooral met de spelers die in de Premier League spelen. Die hebben heel veel wedstrijden. Ik denk PSG heeft dat nog goed kunnen managen met hun spelers. Bayern, denk ik dat Company dat ook nog wel vrij goed heeft kunnen managen. Dat die altijd veel rust. Maar in de Premier League zijn er niet veel spelers die rust hebben gehad. Omdat die constant belangrijke en wedstrijden op hoog niveau hebben gespeeld. Dat heb je met PSG bijvoorbeeld of Bayern minder gehad. Ja. Goed nieuws voor Frankrijk dan. Ja, goed nieuws voor Frankrijk. En ik ben benieuwd. Jullie hebben allemaal een Franse speler van het toernooi gekozen, maar ik ga dan toch voor een Spaanse gaan om iets apart te doen, maar zo apart is het niet. Lamine Yamal. Maar Ook nee, Als hij 100% fit is, hè? ja. Dat is toch een beetje afwachten hoe die... Kaapverdië, Saudi-Arabië om warm te draaien. Dan Uruguay, dat kun je gaat wel pittig worden. Ik denk als bondscoach kan dat hem tegen Uruguay niet gaat laten spelen. Dat zou misschien wel nog slim zijn, ja. Ja, de kans is groot dat hij een enkel of zo, of dat hij misschien terug dat hij dan terug een blessure kan riskeren. Dus als het niet nodig is, denk ik niet dat hij gaat spelen tegen Uruguay. Maar Spanje heeft ook een heel goede ploeg. Hè. Zeker en vast. Ik heb nog een extraatje om af te sluiten. Het blijft hier natuurlijk FC Limburg. En er zijn van Genk en STVV 4 spelers van Genk en 2 spelers van STVV op het toernooi. Wie van hen gaat het meeste schitteren? Ik denk Ito, omdat Mitoma geblesseerd is. En dus dat Ito gaat spelen en dat hij die wordt daaruit gespeeld als wingback. En dat hij op die manier wel... ik heb hem misschien invallen tegen Brazilië en toen was hij geweldig. En met Japan. Was ook goed op dreef aan het komen. De laatste wedstrijd, wel play-off 2, maar niet te vergelijken met het WK, maar toch. Net niet.
net een groter verschil. Hè. Ja, ik denk dat misschien Taniguchi. Denk ik. Ja, het speelt normaal ook, denk ik, bij Japan. Denk het. In verdediging. Ik hoop het. Zou Gotto een paar invalbeurten krijgen op het WK? Ik denk wel dat je die kunt gebruiken, maar ik denk zeker geen vaste waarde gaat worden. Zo. Dat gaat eerder zo tegen... Tegen Tunesië bijvoorbeeld, een invalbeurt of zo. Dat hij zich daar kan laten zien. Je hebt de Rueda zeker in de spits. Hè? Ja, van Cercle Brugge geweest, nu Ja. bij Feyenoord. En El Ouadi, ja, die heeft een beetje de pech dat de beste speler van Marokko ook rechtsachter is. Hè. Ja, absoluut. Ja, Hakimi. Dat is, Ja, dus kunt je... Dus die moet niet op te veel minuten rekenen. Mocht bijna niet mee. Maar dat was ja, met een een visumprobleem. Misschien als ze hem op links kunnen gebruiken of zo. Dat is rechtsvoor. Dan kan Ja, hem eigenlijk ook. Hè? voor, ja, misschien Ja. ja, dat hij wel wat invalbeurten, maar ja, basisspeler is moeilijk. Ja. Ja, dat is sowieso niet. Maar misschien wel wat invalbeurten. Of een basisplaats in de laatste groepsmatch om Hakimi te sparen, zou allemaal kunnen. Hè? Ja. Als ze dan hebben gewonnen tegen... Tegen Brazilië. Moeten we op hoop. Goed, die wedstrijden van die Genk en STVV-spelers op het WK gaan we ook volgen, maar natuurlijk vooral de wedstrijden van de Rode Duivels. Dat zullen vooral Sibe en ik zijn hier in de studio, maar ook met analyses van Christophe rechtstreeks uit de VS en ook analyses van Steven, die hij gaat doorsturen na de wedstrijden van de Rode Duivels. En in de krant kan je ook nog de analyses van Steven en Justine lezen over dit WK, dus we gaan het allemaal op de voet volgen. En dan moet ik jullie nu nog bedanken om deze voorbeschouwende aflevering met ons te doen. Dank u wel Thomas, Steven en Justine. En dank u wel ook Tom voor de technische ondersteuning. En tot volgende week na de wedstrijd van de Rode Duivels.